Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alles wat de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van de breedworkexperience.com en ik ben vandaag je gastheer. Welkom allemaal. Goedenavond iedereen. Bedankt weer omdat jullie er weer zijn. En we gaan natuurlijk snel starten. Ik heb natuurlijk een aantal vragen aan het einde van vorige week heb ik gehad. Die ga ik zo bespreken. Dus als jij ook vragen hebt, ik zou zeggen, stuur het maar gewoon tijdens de show. Kan je gewoon vragen stellen. Ik ga mijn best doen om alles natuurlijk uit te leggen. Maar laten we gewoon starten. Bonotje, dag Gisela. Bonotje allemaal. En we gaan heel snel gewoon starten. Even kijken. Goedenavond. Dag Isha. Goedenavond, fijn. Ja, dankjewel. We gaan starten. Ik heb een aantal vragen. Ik heb gezegd net, ik ga al die vragen die vorige week als laatste zijn. Bonochi, dag Sambo, dag. Die ga ik zo direct bespreken. Dus als mensen gewoon vragen hebben, gewoon dit tussendoor gewoon vragen. Want dan kan ik het ook meteen bespreekbaar maken. Maar ja. Laat me even de sheets erbij pakken. Even kijken. Ik heb vorige week de sheets. Oké. Goed. We gaan natuurlijk vandaag verder met, hoe noem je dat? Met onze reis met behulp van de grote arcana. Okay. Deze presentatie is eigenlijk bedoeld om je interesse in ieder geval te wekken. Ik ga een klein beetje diep, zoals ik al eerder heb gezegd, maar niet diep genoeg. Dus we gaan in de toekomst, ik denk zelfs de volgende seizoen, ga ik nog dieper in en nog meer symboliek bespreken. Maar dit is eigenlijk voor beginners, dus hou dat een beetje in je achterhoofd. En voor serieuze kandidaten, voor serieuze mensen, moedig jullie aan om mijn website te bezoeken, thegreatworkexperience.com. Daar heb ik podcasts, video's. De RSS-feeds, daar heb ik een paar keer uitgelegd. Sommige mensen hebben vragen daarover. Als jij een podcast software hebt, dan kan je dat gewoon gebruiken. En dan krijg je dan zeg maar een lijst van allemaal audiopodcasts. Dat is super handig, want als ik een nieuwe podcast lanceer, dan krijg je die meteen ook te zien in je software. Dat is dan de RSS-feed. Het ziet eruit als een code als je daarop klikt, maar maak je niet druk. Kopieer gewoon die adres, zet hem in jouw programma en alles komt goed. Dan krijg je zelfs een logo erbij, alles erop en eraan. Oké? En ook op TikTok. Ja, klopt. Dankjewel. Ik ben ook op TikTok daar. Ik zie dat heel veel mensen daarop reageren. Dat is iets nieuws. We zijn het aan het proberen. Dus ik heb daar niet zoveel volgers nog. Maar hopelijk als jullie daar zijn ook, ga gewoon daar en word dan klant. Ik heb ook monografieën voor leden. Leden zijn mensen die zelf ook deze materialen willen uitleggen. Die kunnen dan lid worden of serieus, wat ik dan noem dan een serieuze student. Die krijgen exclusieve materiaal ook. Ze krijgen ook al brondocumenten. Dus je kan eigenlijk iedereen krijgt ze wel gratis online, maar je krijgt de bronnengegevens van me, dus de bronnendocumenten kan je ook vragen. En dan krijg je dat ook voor mij als lid. Alles om dit verhaal naar buiten te brengen, om zoveel mogelijk informatie naar de mensheid te brengen. Ik ben van de partij die ik wil deze informatie beschikbaar maken voor zoveel mensen mogelijk. En Tarot is een hele goede tool. Ja? Mijn Tarot uitleg wordt bijzonder, want ik meng ook andere dingen erbij. Jungiaanse archetype, dat is een psycholoog, zoals ik eerder heb gezegd. Dat is voor de mensen die hier voor het eerst zijn natuurlijk. En ik gebruik ook de Egyptische goden. In mijn eerste aflevering leg ik een klein beetje uit waarom het uit Egypte komt. Ook eigenlijk alle tradities komen uit Egypte in principe. Dus
Het is bijzonder ten opzichte van andere tarot-uitleg. Ik heb ook monografieën voor de leden en serieuze studenten. Daar praten we over Egypte meer. En je bent altijd welkom om mijn boek Anarchos aan te schaffen. Daar heb ik het over, wat ik dan eigenlijk op mijn volgende sheet. Dat is mijn boek, Anarchos. En daar hebben we het over anarchie. We moeten nu gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is. De enige oplossing is zelfs. En dat is dan zeg maar de balans tussen regeren door iemand anders, wat we nu hebben, wat we dan nu quote-unquote Bonucci, dag Valentina, wat wij nu dan zeg maar quote-unquote democratie noemen. En aan de andere kant chaos, wat men associeert nu anarchie met chaos, maar dat is niet zo. Mijn boek vertelt je ook waarom het ook niet zo is en ik geef je ook uitleg wat anarchie daadwerkelijk betekent. In principe het woord, ik heb al een kleine uitleg, anarchie is afgeleid van het Griekse woord anarchos, dat is de naam van mijn boek natuurlijk, en dat betekent zonder meesters. Niet zonder regels, want de regels gaan we praten straks ook, er zijn de natuurwetten, en het aantal van de kaarten die we vandaag gaan bespreken, die refereren naar natuurwet. We gaan vandaag verder met 6 nieuwe kaarten, en we komen aan het door de helft van de grote arcana. Dus dat betekent dat we nog 2 weken te gaan, zodat we dan de grote arcana helemaal compleet hebben gehad. En dan gaan we beginnen met de kleine arcana. Dus ik zou zeggen, dit wordt heel spannend. Mijn boek trouwens is non-fictief. Je kan het vinden op Amazon, bol.com. Dus klik in gewoon Anarchos. Daar gebruik je de penname Edward H. Locke. En als je een klein beetje geduld hebt, krijg je zelfs versie 2, zou ik zeggen. Als je geïnteresseerd bent in de kruising van oude, maar bewezen kennis, gecombineerd met sociaal wetenschap en hervormingsideeën, dan is dit boek voor jou. Maar tarot, waarom heb ik het ook hier, laat ik het zien, omdat tarot gaat over anarchie. Het gaat over zelfbeheersing. Dus je kan het ook zelf afleiden als iemand anders niet over je heerst. Dus met andere woorden, als je geen heersers hebt, met andere woorden, als je geen regering hebt, die boven je vertellen wat je moet doen. En ook als jij niet iemand bent die zodanig vrij, quote-unquote vrij bent, dat je gewoon alles doet, maar dat je maar kan doen zonder rekening te houden met andere mensen, dan is de balans een combinatie van beide. Dus dat betekent dat jij regeert jouw emoties, jouw gedachten en jouw handelingen. Daar gaat de tarot over. De tarotkaarten die gaan je ons leren om heerschappij te creëren, heersers te worden van onze gedachten, ons hart, onze emoties en onze acties. Daar gaat ook de kleine arcana ook over. Daar zijn de elementen, zoals ze dan noemen, de klassieke elementen. Want tegenwoordig hebben we natuurlijk meer elementen, maar de klassieke elementen zijn vuur, water, lucht en aarde. En aarde representeert natuurlijk materiaal, dus het materie. Wat gaan we doen met wat we hebben? Goedenavond. Goedenavond allemaal. Ja, dag Anna. Oké, dus ik wil heel graag met jullie verder. Kijk, ik raad iedereen aan om eigenlijk allemaal zeg maar, de 2 podcasts te beluisteren, de onheilige 3-eenheid te bekijken en het occulte onthuld 1 en 2. Dit zijn meer dan 14 uur luister- en kijkmateriaal, ik weet het. Maar als jij jouw groei serieus neemt, dan heb je zoiets van, neem gewoon een klein beetje de tijd. Je hoeft niet alles in 1 keer te bekijken. Je kan het in je eigen tempo doen. Maar kijk tenminste vorige afleveringen en ook de vorige seizoen, daar heb ik uitgebreid over Kabbalah. We gaan deze seizoenen gewoon helemaal de diepte in en we gaan het allemaal uitleggen. En hopelijk wordt het duidelijk voor iedereen. En mijn doel is om iedereen die naar dit podcast luistert, om jullie de tools te geven om niet alleen maar zelfheersers te worden, maar ook goddelijke mensen te worden. Dat betekent ook met controle over de materie. Daar gaat het allemaal over.
occulte tradities, maakt niet uit welke je erover hebt. Laten we zeggen de goede dan, want je hebt natuurlijk ook satanische versies. Allemaal, zelfs de satanische versies, die leren je tot zekere hoogte natuurlijk om bepaalde controle te hebben. Alleen maar ze willen extern controle uitoefenen in plaats van ook intern controle uitoefenen. Oké? Dus tarot is één hulpmiddel daarvan. En die is ook niet anders daarin. Dus we gaan alle kaarten bespreken. We gaan het nu diep genoeg bespreken. Maar we gaan de volgende seizoen nog dieper in. En ik ga zo direct een klein beetje laten zien wat we volgende week volgend seizoen gaan doen. Want ik kreeg een vraag. Een beetje vroegtijdig. Een beetje te vroeg zou ik zeggen. Maar ik ga het toch wel antwoorden. Want ik dacht, ik was heel goed aan het nadenken. Ga ik het beantwoorden, ja of nee? Want we gaan het helemaal uitgebreid doen. De volgende seizoen. Maar ik dacht, ik ga het toch doen. Want ik denk dat het een mooie manier is om jullie ook voor de volgende seizoen klaar te stomen. Een beetje warm te houden. Dus zoals ik altijd zeg. Zoals ik altijd begin met al mijn presentaties. Niks is nieuws onder de zon. Dus wat je gaat horen vandaag is niet nieuws. Ik presenteer het naar mijn eigen stijl, mijn eigen manier. Ik maak mooie sheets voor jullie, zodat jullie kunnen genieten terwijl jullie ook leren. Oké? Dus ik ben iemand ik probeer zo leuk mogelijk mijn materiaal te presenteren, zodat het ook aantrekkelijk is en ja, dat jullie ook. Maar in principe de informatie zelf die was er altijd zo. Dat betekent ook dat waarheid absoluut is. Dat is wat ik ook wil zeggen hiermee. Dus het was zo, het is zo en zal altijd zo zijn in de toekomst. Dus hou rekening hiermee. Dus ik ga wel op een unieke manier om met de tarot uitleg, op mijn eigen stijl. En ik breng ook hedendaagse wetenschappelijke of psychologische technieken of psychologische raamwerk die ze gebruiken in de echte veld. En laat ik je zien dat hedendaagse dingen ook niet nieuw zijn. Dus alles wat men nu, quote-unquote, ontdekt, die waren er al. De enige ding is dat wij het op een andere manier benoemen. We geven ze een andere naam, waardoor het allemaal nieuw lijkt, maar het is allemaal niet zo. Dus vandaag gaan we de geliefde, triomfwagen, kracht, kluizenaar, raad van fortuin en gerechtigheid bespreken. En daarin zitten een aantal van mijn favoriete kaarten. Dus, maar hiermee gaan we starten. Dus vandaag, wat hebben we in ons menu? De geliefde, een kaart die draait om keuze en harmonie. Ze noemen de triomfwagen, maar het is ook de zegenwagen, by the way. Het nemen van controle over onze innerlijke krachten. En het besturen van onze levensreis. De kracht van mededogen en zelfbeheersing. De kluizenaar, die nodigt ons uit tot innerlijke reflectie en zelfsontdekking. De raad van fortuin, daar hebben we het over de cycli van het leven. Gerechtigheid staat voor de wet. In principe natuurwet zelfs. Oké, daar gaan we een beetje erover hebben vandaag. Dus ik hoop dat jullie zin in hebben, want ik heb er wel zin in. En voordat ik dan verder ga, ik ga de vragen van vorige week aan het einde. Ik denk dat jij het was, Isha. Die hebt een aantal vragen gesteld over. Het is wel goed dat je er bent ook al. Want je hebt een aantal vragen gesteld over waarom ben ik extra gevoelig tijdens de volle maan. Als vrouw zijnde. Oké. Ik ga je eigenlijk 3 perspectieven vertellen. 3. Ik ga je wetenschap doen, want ik hou ervan. In principe, het occulte is wetenschap. De enige ding is dat de wetenschap begint altijd met een hypothese. En meestal met de kennis van het occulte kan je de hypothese beter formuleren. En dan ga je het toetsen. Als je dan het toetsen en op het moment dat je dan 3 keer of meerdere keren dezelfde experiment doet. En uiteindelijk dezelfde resultaten krijgt. Dan kan je dan conclusies gaan trekken. Dat dit wetenschappelijk bewezen is dat er is een bepaalde wet die aan het werken is. Die bezig is te manifesteren. Nou, het enige verschil dat wij hebben tussen de hedendaagse wetenschap, wat ze dan quote-unquote wetenschap noemen, en het occulte,
is dat wij ook de natuurwetten meenemen in dat verhaal. Dat betekent, de wetenschap die wij kennen, die zegt, als we iets niet kunnen waarnemen met onze 5 zintuigen, dus als we niet kunnen zien, voelen, proeven, ruiken en met onze 5 zintuigen, als we dat niet kunnen doen, dan wordt het niet meegenomen als wetenschappelijk onderbouwing. En terwijl het occulte zegt van nou, niet helemaal, want de spirituele wetten, heel vaak zijn niet meetbaar met de 5 zintuigen. Je kan bijvoorbeeld de zwarte kracht niet zien, maar je kan het wel ervaren. Dus als ik een experiment doe en ik ervaar dezelfde een aantal keren achter elkaar, dan kan ik dus conclusies trekken dat er een bepaalde kracht is die ik niet waarneem, maar die is wel actief in ons leven. Dat is een van de grootste verschillen tussen de wetenschap die we nu kennen en wat ze dan, dus de wetenschappers noemen ons pseudo-wetenschappers. Dus dat betekent dat wij zogenaamd fake zijn op een of andere reden in hun hoofd. En dat hun de echte wetenschappers zijn natuurlijk. Maar dat is het. Dus ik geef het jullie kunnen zelf met een gezonde weerstand hierover nadenken. Want ik hoef je niks meer te vertellen. Ik heb zoiets van, ja goed, als ik iets ervaar, dan hoeft het niet per definitie te betekenen dat ik met mijn 5 zintuigen alles moet kunnen waarnemen. Oké, dat is een van de grootste dingen. Dus ik ga de wetenschappelijke perspectief doen en dan ga ik dan de occulte spirituele perspectief doen. Oké? Dus in principe, waarom zeggen ze dat vrouwen gevoelig zijn want dat was de vraag. Waarom ben ik extra gevoelig tijdens de volle maan, zeg maar? Ja, als vrouw zijn. Dat is dan de vraag. En het antwoord daarop is ik heb 3 antwoorden. De eerste is dat wetenschap zeggen, en zelfs de wetenschappers hebben beperkt bewijs hierover, maar dat is het enige wat ze dan kunnen bedenken. Dat is dat de maan die is verantwoordelijk voor wat we dan noemen, zeg maar, eb en vloed. Dus eb en vloed is het trekken en duwen van het waterniveau, zeg maar. Oké? Dus, en ons bloed is voornamelijk watergebaseerd, is vloeistof. Oké? En de conclusie daarachter is dan, daarom zou het dan zijn dat door het rukken en duwen, continu het trekken en duwen van dat subtiele kracht, dat vrouwen in het algemeen daar gevoelig voor zijn en dat het daar reactie op genereert. Oké? Dus, maar ook, er is ook nog een andere idee daarover, dat het licht van 's avonds, die weerhoudt je van slapen. Dus als jij niet slaapt, als je gewoon niet slaapt, word je extra gevoelig. Oké? Dus als de volle maan is er meer licht aanwezig. En als je continu in aanraking bent met dat licht, dat kan veroorzaken dat je extra gevoelig bent ook. Dat zijn de wetenschappelijke. En ik moet eerlijk zeggen, het zijn geen slechte wetenschappelijke bewijzen en geen slechte wetenschappelijke conclusies ook. Dus ik zou dat zeker meenemen in je analyse van jezelf. Want uiteindelijk moet je jezelf analyseren en begrijpen. Okay? En de spirituele, of wat ze zeggen dan, een psychologische perspectief. Vrouwen worden vaak verbonden met de maan. Dat is dan de spirituele aspect van. Zoals in de mythe van godinnen, zoals Isis bijvoorbeeld, die vorige week hebben gehad over de hoge priesteres. Ja, die heeft de maan zelf onder haar voeten. Okay, dus vrouwen zijn direct gekoppeld, volgens de mythen, met de maan. Ja, dus het collectief geloof dat de maan emoties naar de oppervlakte brengt, dat kan zorgen dat je dan, het is een soort van, hoe noem je dat? Een soort van, self-fulfilling prophecy, zeggen ze in het Engels. Ja? Dus als jij in iets gelooft, dan is de neiging dat datgene wat je erin gelooft ook waar wordt, in enigszins. Dus als jij dan met het idee rondloopt dat de maan geassocieerd is met de vrouw, dan heeft dat de neiging om dat ook terug te krijgen in je dagelijkse leven. Dus je gaat onbewust reageren op de maan ook. Oké? Het is niet per definitie iets slechts trouwens. Ja?
Dus het kan bijvoorbeeld de onbewuste gevoelens ook naar boven, naar het oppervlakte brengen. En dan de occulte traditie, die zeggen altijd dat de energie van de maan, als de volle maan is, op zijn krachtigst is. Dus dan, als een vrouw dan dus ook gevoelig is voor de maan in die periode, en de energie de krachtigste is in die periode, dan kan je dan voorstellen dat manifestatie en voltooiing van dingen in die periode het meest geschikt is. Dus dat is dan de periode om dingen te gaan manifesteren, zou ik zeggen. Als je dan gevoelig bent voor de maan. Dat is een beetje een esoterische verbinding die ik maak daarmee. Oké? Dus die tweeën, ik hoop dat dat nu een beetje duidelijk voor je is. En dat je hiermee content bent. Maar vrouwen die worden dus, de wetenschap die zeggen van het bloed is water. Man heeft invloed op water. En de licht, die maak je dan gevoelig. Spirituele, psychologische perspectief zegt van vrouwen zijn direct verbonden met de maan. En waardoor zeg maar de emoties ook beïnvloed wordt door de maan. En dan, dat je die twee dingen met elkaar verbindt, kan je zeggen dat je dan als een vrouw gevoelig bent in die periode, zou ik zeggen van dat is dan zeg maar de periode om te gaan manifesteren. En manifestatie is mogelijk. Ik bedoel dat heel veel mensen geloven dit soort dingen niet. Eigenlijk een magier zeggen ze dat ze niet. Een van de wetten van magiërs is dat ze niet moeten vertellen dat ze magiërs zijn. Ik vind dat onzin. Ik bedoel, ja, iedereen met zijn ding. Maar een magier is iemand gewoon die, naast het feit dat hij dan buiten zich heen dingen kan beïnvloeden en de materiële wereld kan beïnvloeden naar zijn wil, die ook gekoppeld is met de wil, daar heb ik het vorige week ook over gehad, kan de magier ook zijn eigen gedachten, emoties en acties kan hij dan in bedwang brengen. Dat is eigenlijk de grootste, zeg maar, bewijs van een magier. Oké? De andere is ook belangrijk, maar dat is het grootste bewijs. Oké. Ik kreeg dan vervolgens een andere vraag. Die hebben misschien de meeste mensen niet, die heb ik daarna gekregen. Hoe mediteer ik met de tarotkaarten? En daar wil ik eigenlijk de volgende seizoen meer erover hebben dan nu. Maar ik ga jou een idee geven wat we dan volgende week gaan bespreken. Oké, dus de tarotkaarten, zoals ik eerder zei, is een tool. En het is een tool om jouw bewustzijn te programmeren. Het is een programmeertaal. Ik ben zelf van huis uit programmeur, dus ik begrijp het idee van programmeren. En als je mijn eerdere podcast en eerdere programma's hebt kunnen begrijpen, heb ik het over de programmeerbaarheid van de menselijke psyche. Dat betekent dat jouw brein, geprogrammeerd kunnen worden. Daarom moet jij het doen en niet een ander het voor je laten doen. Een manier om je te programmeren zijn bijvoorbeeld met televisiebeelden. Dus als je naar televisie kijkt, daarom heet het ook de blauwe scherm. Blauw is een kleur van diepe meditatie, diepe, zeg maar, een hele aandachtig luisteren. Oké? Geel, in mijn eerdere seizoen heb ik hierover gehad. Geel heeft te maken met acties ondernemen. Dus wilskracht. Oké? Dus als jij tarotkaarten, ik heb hier de magier voor me. Dit is dan de kaart van de scheel. Oké? Dus dit is ook wilskracht. Dus dat betekent ook, het idee van wilskracht moet tot je gedachten komen. Dit is dan zeg maar de hoge priesteres. Dit heeft te maken, de dominante kleur is blauw. En hetzelfde idee weer, het moet het idee van meditatie en rust naar boven brengen. Dus hoe mediteer je met de kaart? Dus op het moment dat je mijn uitleg van al die kaarten hebt begrepen en hebt bestudeerd, daarom laat ik op mijn website ook pdf's achter, dan kunnen jullie die allemaal downloaden gratis. En dan kunnen jullie al die uitleg, kan je dan zeg maar associëren met de kaart, met de desbetreffende kaart. Ik ga komende week, of in de komende week, wanneer ik dit podcast ook live maak, dan krijg je ook de Nederlandse versies. Want ik heb nu alleen maar de Engelse versie, heb ik gezien. Maar je krijgt ook de Nederlandse versie voor mij. Ja? Dan krijg je de kaartenbundel.
En in de kaartenbundel gebruik je om de kaarten te bestuderen. Al die ideeën die ik je nu vertel, al die dingen, aspecten van de kaart en de symboliek erachter, die moet je dan met de kaart associëren. In jouw gedachten. En de truc is, dat op het moment dat je bijvoorbeeld, dat je de voornaamste idee van dit kaart is focus. Dus op het moment dat je te veel dingen in je hoofd hebt, en je kan niet focussen, dan haal je dit kaart voor je ogen. Je hoeft het niet per definitie voor je te hebben, zeg maar hier fysiek te hebben. Maar je moet het wel in je hoofd tenminste voor je ogen halen. En zo gaat jouw gedachte, al deze concepten die je er aan die kaart hebt verbonden, die komen naar boven. Zo werkt het. Okay? Dus wat je doet is, je gaat die ideeën die elke kaart brengt, met de kleuren, die ga je associëren met de kaart. En zo ga je mediteren op elke kaart, elke dag eentje. Dus je gaat beginnen met de dwaas, die vrijheid. Dus als je een beetje gevangen voelt, dan zou ik zeggen, ga mediteren op de dwaas. De dwaas representeert dan vrijheid. En dan, zo ga je verder. Als je dan tekort hebt aan focus, dan doe je die focuskaart, dat is dan de magier. Als je niet in diepe meditatie genoeg kan komen, dan mediteer je op de hoge priesteres, et cetera, et cetera. Zo ga je verder, eentje voor eentje ga je dan verder gewoon met een kaartsysteem. Zo kan jij, beetje bij beetje, jouzelf programmeren. Om op het moment dat jij het wil, dat je bepaalde gevoelens tot je komt. Zo, niet vergeten. De gedachten die regeren het hart. En het hart, die is de baas van je acties. Dus gedachten, die moet eerst aangepast worden, voordat je je emoties kan aanpassen en voordat je je actie kan aanpassen. Daarom, als jij in je gedachten deze kaart en de symbolieken eromheen bestudeert, kan je ze dan voor je halen en dat krijg je wat ze noemen een alchemisch proces. En dat is de essentie van de tarotkaarten. Dat is de daadwerkelijke kracht van deze kaarten. Waarzeggerij is iets dat ik dan later ga bespreken. Ik zeg, ik haal het niet helemaal weg. Oké? Maar op het moment dat jij een krachtig wezen bent en wordt, en je wordt goddelijk, dan kan jij zelf jouw toekomst garanderen zelfs. Dan hoef je niet aan niemand te vragen, zal morgen iets met mij gebeuren. Je gaat ervoor zorgen dat het gebeurt. Het is een hele andere houding. Oké? Maar voor de mensen die nog niet daar zijn, dan zou ik zeggen van de quote-unquote waarzeggerij, want het is ook niet echt waarzeggerij trouwens, dan zou dat ideaal zijn voor die mensen. Oké? Zo, laten we veel verder gaan. Laten we dan zeg maar onze kaart erbij halen, want ik denk dat dat het belangrijkste is. Oké? Oké, dus we hebben de geliefde. De geliefde is ook een van mijn favoriete kaarten. Die vertegenwoordigt keuzes, dualiteit en harmonie. Je ziet daar, deze kaart gaat verder dan alleen romantische liefde. Het is een symbool van innerlijke en uiterlijke integratie, van tegengestelde. Het stelt ons voor keuzes die ons zullen helpen om de harmonie met onszelf en anderen te leven. Het is dan de harmoniekaart. We moeten in harmonie gaan leren leven. Niet alleen maar met onszelf, maar ook met anderen. Maar ik zou zelf ook zeggen, ook met de natuurwetten. De Adam en Eva, dat is Adam en Eva. Ik denk niet dat mensen dat niet zien. Dat is gewoon Adam en Eva, wat je daar ziet. Ja, de geliefden op de kaart symboliseren de oorspronkelijke dualiteit, de mannelijke en vrouwelijke energie. Ja, en aanwezigheid verwijst naar de Bijbelse Adam en Eva natuurlijk. De engel is Raphaël, de engel van genezing. En symboliseert spirituele zegeningen en begeleiding bij het maken van keuzes. Dus deze kaart gaat puur om keuzes. Dus op het moment dat je denkt van, oh, ik heb geen keuze in het leven, dan moet je deze kaart voor ogen halen. Want daar staat het voor. Het staat voor keuze. De boom der kennis, dat is dan het verhaal van Adam en Eva. Iedereen kent dat. Waar de slang natuurlijk de appel suggereert aan Eva. Ja, dus dat staat voor verleiding. Ja, en het verkrijgen van kennis door ervaring, zoals de val van Adam en Eva. Dus
Het is juist het tegenovergestelde wat ze je leren in de religie. Dat je dan, want het is toch een beetje raar dat als je dan eet van de boom der kennis, het is niet een letterlijke eten ook trouwens van de boom der kennis. Het heeft te maken met het feit dat je dan, het moet je verleiden om naar kennis te verlangen. Je moet verlangen om je kennis te verhogen. Je moet een student worden in het leven, een levensstudent worden. Het moet een levenstraject worden, een levensreis worden. Kennis tot je nemen. Dat is dan de verleiding die hier de boom der kennis met de slang symboliseert. De slang is geen slecht symbool. Heel vaak ga je zo direct laten zien dat het wordt gezien. Je zag het ook op de hoe noem je dat? Bij de magier zag je de slang ook terechtkomen. De slang is de kundalini, mensen. De reden waarom het een slang is, omdat het een slangbeweging is. Het blijft tussen twee polen, blijft het een beetje swingen. Het blijft van de ene naar de andere, van de ene naar de andere, van de ene naar de andere. Dat noemen ze dan eigenlijk een homeostasis bereiken. Dat betekent, want als het een perfecte balans is iets dood. Dus hij moet in beweging blijven en de kracht die naar links gaat, met dezelfde kracht gaat hij ook naar rechts. Dus dat is het. De zon symboliseert de verlichting en helderheid. Dus alles is in je gedachten helder genoeg om keuzes te maken. Daar gaat het eigenlijk over. Ja, de geliefde vertegenwoordigt archetype, de minnaar. Die verlangt naar verbinding. Dat is dan de Jungiaanse archetype. Het verlangt naar verbinding, harmonie en eenheid. En niet alleen maar met andere mensen, maar ook met de natuur. In de Jungiaanse psychologie gaat het hier om de zoektocht naar heelheid. Je wordt compleet. Als jij man en vrouw, als die samen kunnen werken en niet tegen elkaar werken. En ook nog eens een keertje samen, een man en een vrouw samen met de natuur. Samen met de creatie, kan je zeggen. Samen met het universum. Isis en Osiris is dan zeg maar de godheid in Egypte. En die verwijst natuurlijk ook naar dit balans. Naar deze twee dingen. Zahin is dan de Hebreeuwse letter hiervoor. Zahin betekent in Hebreeuws ook niet alleen maar zwaard, het betekent ook penis trouwens, de palus. Oké? De palus als in een erecte penis. Dus die kan je, ik heb een grapje, en ja, hij gaat het doen ook. Dit kan je bij de letter van de LGBTQ zetten. Ja, LGBTQ Zahin, oké? Dat was een interne grapje van mij toen ik dit aan het maken was. Ik zeg van ja, ik ga het toch vertellen. Ik weet dat mensen, ik krijg direct minder volgelingen. Maar het zij zo. Maar het is een zwaard, mensen. En wat een symbool is van keuzes maken en onderscheidingsvermogen. Deze kaart heeft te maken met onderscheidsvermogen. Wat waar is en wat niet waar is. Ja? De status van bewustzijn. Je moet bewust zijn dat de tegengestelde die moet verenigd worden. Dus als je dan zeg maar extremiteiten ervaart in het leven, moet je bewust van zijn dat je dat kan eigenlijk harmoniseren met de tegenstelde. Bijvoorbeeld als je boos bent, dan moet je blij worden. Dus hoe alchemisch, wat ga je doen als je in een situatie komt waar mensen boos zijn? Je kan het alchemisch, in principe kan je dat alchemisch beïnvloeden door iets te doen dat mensen blij maakt. Oké? Dus je moet de tegenovergestelde pool gebruiken om de tegenovergestelde, zeg maar, alchemisch te beïnvloeden. Dat is ook wat in alchemie, wat ze bedoelen, ook de transformatiepotentie. Daarom deze kaarten zijn transformatiekaarten. Want je moet je voorstellen, als je begreep wat ik daarnet zei, als jij niet gefocust voelt en je haalt de magier voor ogen, dan alchemisch intern wat je doet is, je past het aan. Daarvoor zijn het. Dus je kwaliteit die je moet ontwikkelen hier is de onderscheidingsvermogen en keuzevrijheid. Dat is voor de geliefde natuurlijk. En de tegenovergestelde is, ja, dag John. John Livingstone, dankjewel. Ja, saludos John. Dankjewel. Dus de tegenovergestelde kaart is de duivel natuurlijk. Dat hebben we vorige week ook gehad. Dat was hetzelfde ook met de dwaas, by the way. Dus, maar hier ook hetzelfde. De natuurwet is Ma'at. Ik heb op Ma'at ook een beetje besproken. Het is dan de godin van waarheid en rechtvaardigheid. En harmonie.
Ma'at is eigenlijk de ordelijke natuur van het universum. Benochi. Het is het ouderlijke natuur van het universum. Dat is Ma'at eigenlijk. Oké? Dus ik laat je hier zien, de tegenovergestelde is de duivel. Je ziet ook daar, het is ook weer Adam en Eva. Aan de linkerkant heb je de vrijheid om te doen en laten. Natuurlijk op basis van verantwoordelijkheid. Want dat is ook wat dit kaart vertegenwoordigt, verantwoordelijkheid. Heb je keuzes. Dit is de staat van anarchie ook. Je hebt keuzes, dus een anarchistisch persoon, die leeft met de geliefde als zijn kaart. Ja? Je hebt keuzes en op basis van die keuzes ben je verantwoordelijk ook. Je bent een verantwoordelijk persoon. Dus je gaat niet zomaar dingen doen. Je gaat het doen in harmonie en met de keuzes die de natuur en het universum voor je zet. Ja? En de andere is dan, eigenlijk zeg ik zelf dat de duivel die je daar ziet, de duivel die je daar ziet, zijn gewoon de instituten van de wereld. En wat ik daarmee bedoel is dan de regering, de kerken, de geïnstitutioneerde kerken en ook geldsysteem. Oké? Dus dat zijn dat. En je ziet ook dat de ketting, zoals ik het ook in mijn vorige serie heb besproken, de ketting is niet strak. Dus het is een vrijwillig slavernij waarin we zitten. Oké? Dus we moeten een beetje mee opletten. En eigenlijk, dat is wakker worden uiteindelijk ook. Wakker worden is ja, ik heb een hele podcast ook hierover gehad. Wat betekent wakker worden? Maar het is de staat waarin jij dan begrijpt dat deze dingen niet voor je zijn. Die zijn niet voor je vrijheid in ieder geval. En dat jij eigenlijk controle over jezelf, dat is dan wat ik dan bedoel, wat ik dan noem dan anarchie. Dat is dan de staat waarin we allemaal in moeten zijn. Waar uiteindelijk de creator van het universum zelf direct ons gedachten beïnvloeden. En klaar. Er is niks boven de creator van het universum. Dus geen andere mensen moeten de plek van de creator nemen in je leven. Oké? En als je niet in de creator gelooft, dan van het universum. Want die kan je wel zien, van de natuur. De natuur is jouw kompas. Die vertel je ook wanneer je iets goed doet of niet goed doet. Dus daar gaan we naartoe. Ik ga je leren hoe je dat kan lezen in de natuur. Kan je de natuurwetten dan achterkomen. Gaan we beetje bij beetje doen. De zegenwagen. Dat is ook een belangrijke. De zegenwagen is eigenlijk personaliteit. Op een gegeven moment krijg je dan een persoonlijkheid. En dat is dan de zegenwagen. Dus je moet een man van je woorden of een vrouw van je woorden worden. Laat je ja zijn en laat je nee zijn. Ja? Het heeft te maken ook met wilskracht. Ja? De symboliek, de sfinxen, de zwarte en de witte sfinxen symboliseren tegenstelde krachten. Licht en donker en zwart. Die de wagen voorttrekken. Ze moeten de balans worden gebracht om vooruit te kunnen komen. Dus je moet altijd een balans hebben om vooruit te komen. Nooit in extremiteit. We zitten meer dan 2000 jaar met deze instituten. En de mensheid is niet eens behoorlijk vooruit. We denken dat we vooruit zijn gekomen, omdat we dan een beetje de technologieën krijgen. Maar in terminologieën van onze leeftijd, we leven nog steeds tot 80 jaar, al 2000 jaar. En daarvoor hebben we op verschillende Egyptische tabletten, of niet tabletten, tableaus of teksten, Egyptische teksten. Praten ze over honderden jaren, 900 jaar, 1000 jaar, zelfs in de Bijbel staat het. En dat zijn op een gegeven moment, als één bron het vertelt, dan zeg je van, het is allemaal onzin, maar als de verschillende bronnen dat ook vermelden, dan moet je dat toch wel tot denken brengen. Dat het mogelijk is. En dan de volgende vraag, hoe is het dan mogelijk? Ja? Dat stelt je ook open om te gaan zoeken. Ja? Dus dit kaart heeft te maken met de persoonlijkheid, creëren van een persoonlijkheid. De kroon symboliseert de hogere zelf, de kroon die je daar ziet boven hem. En overwinning over de materie. De geest die moet winnen over het lichaam. Dus eigenlijk wat ik zeg is dit. Alles wat van hier, vanuit je gedachten, helemaal naar beneden is, moet onder bedwang worden gebracht. Van jouw gedachten. Alles. En het is inclusief je hart. Je hart is hier. Ja?
Dus je hart, die moet alleen maar als een soort, ik noem dat een klankbord zijn van natuurwetten. Dus wanneer je iets bedenkt, de enige wat je dan de hart, vraag je voor advies. Ben ik mijn medemens pijn aan het doen? Ben ik iemand pijn aan het doen? Ben ik hem kapot aan het slaan? Ben ik hem kapot aan het maken? Dat is waar het hart ingeschakeld moet worden. That's it. Voor de rest is dit is wat je moet gebruiken, je hersenen. Je moet dan zeg maar zeggen van, dit is, als wij dan de feiten bekijken, dit is de beste richting die we kunnen gaan. En het hart, die vertel je, ben ik ook als een verzorgster, ben ik bezig als een verzorgster? Ben ik mensen aan het helpen? Kan ik mensen op een of andere manier helpen? Dat is waar de hart ingeschakeld moet worden. Je moet denken met de hersenen en je moet advies vragen aan je hart. En het advies is meestal op basis van natuurwetten. Zo moet je aan de slag gaan. Hier is Horus, net als de magier, die wordt Horus mee geassocieerd. Want dit is de Christusfiguur. Oké? De Christusfiguur is Horus, de god van de hemel en overwinning, wordt geassocieerd met de triomfwagen. Want ze zeggen ook altijd dat Christus heeft overwonnen over de dood. Dit is de kaart. Hij heeft overwonnen over de fysieke wereld. Ja? Dus dat is dan, de archetype is de strijder. Dus de held eigenlijk, die de moed heeft om zijn innerlijke demonen te confronteren. Dat moet je doen. Dus deze kaart die heeft het over wilskracht en controle, daar gaat het over. De kwaliteit die je moet ontwikkelen is vastberadenheid, discipline. Ze zeggen altijd, als jij in staat bent om discipline te brengen in je leven, dat je dan goddelijkheid zelf aan het kopiëren bent. Goddelijkheid. Dat betekent, discipline betekent herhaaldelijk iets goeds voor jezelf doen. Bijvoorbeeld als jij met een bepaalde discipline elke dag een half uurtje muziekles neemt voor jezelf. Als je dat consistent kan doen, zonder excuses, dus ongeacht wat gebeurt die dag, dat je dan je uurtje of je half uurtje gebruikt om dat te doen. Heilig elke dag. Dat is een goddelijke kwaliteit. Dat is al iets. Als je dat al hebt, je gaat ook zien dat die mensen die 1 of 2 goddelijke kwaliteiten hebben, dat ze dan op een of andere reden beter in het leven staan en verder in het leven staan en verder zijn dan de gemiddelde mens, zeg maar. Die dan gedomineerd worden door het vleeselijke, door hun fysieke. Dus heel vaak als mensen die laten zich domineren en laten zich heersen door fysieke dingen. En ze reageren alleen maar in plaats van denken. Dus deze kaart, dit is de kaart van controle en wilskracht. Dus je bedwingt, je zet zeg maar je hele fysieke wereld onder bedwang van je wil. Oké? Natuurwet is dus het principe van balans. Dat stelt dat om triomf te behalen, er evenwicht moet zijn tussen de verschillende krachten in ons leven. Oké? Dus ga niet in extremiteit, ga niet te emotioneel met dingen om, of te koud met emotionele dingen om. Je moet de perfecte balans hebben. Je moet empathie vertonen of sympathie vertonen en niet te emotioneel zijn. Dat is dan, en ook niet te emotioneel of te apathisch. Ja? Dus ga ook niet zeggen van ja, kan me niks schelen. Ga ook niet zeggen van ik ben te emotioneel erover en je gedraag je als een idioot. Maar je moet in het midden zijn, balans. Begrip tonen aan de pijn van een ander. Oké? Maar toch wel niet te emotioneel erover zijn. Want er is altijd een oplossing voor alles. Alles gebeurt ook in het leven voor een reden. Maar als je sympathie wil vertonen, ga je dat niet zeggen. Want dan gaan mensen boos worden natuurlijk. Maar tenminste ga je dan zeggen van ja, dank je wel dat je met dit informatie naar mij toe komt. Dat je mij vertrouwt met deze informatie. Je hoeft het niet te doen, maar je doet het. Je mag altijd bij me zijn en bij me komen. Mocht je dan zeg maar vragen hebben of andere gedachtegangen hierover. Maar ik begrijp wel dat jij zelf ook al begrijpt dat je sterk moet zijn, et cetera, et cetera. Maar dat is een beetje empathie, sympathie. Maar als je zelf door zo'n dergelijke situatie bent omgegaan, dan ga je empathie vertonen. Dat betekent, ik ben ook in zo'n situatie
belandt. En ik kan je vertellen dat het heel erg is. Oké? Dus dit zijn de dingen die je moet doen. En niet emotioneel zijn en andere dingen. Dat is controle. Dat is deze kaart. Oké? De Hebreeuwse letter is get trouwens. Is get. En get betekent hek. Ja? Wat bescherming betekent ook. Dat is het. Ja? De triomfwagen symboliseert het bescherming van het geest door wilskracht en controle. Dus in principe, als je controle uitoefent van alles wat hier naar beneden valt, als je controle uitoefent daarover, dat is dan uiteindelijk ook je bescherming. Daar gaat het eigenlijk over. En natuurlijk de tegenovergestelde is de gehangene, want de gehangene symboliseert het loslaten juist, het loslaten hiervan, ja, het overgave, en deze symboliseert wilskracht en controle. Ja, de gehangene, dat is wel een beetje grappig, want dit is de Christuskaart, net als de magier. En de gehangene is ook het tegenovergestelde van de magier. Oké? Dus zo kan je het ook allemaal bekijken. Dus die kaarten, die zijn allemaal gelinkt met elkaar. Er zijn verschillende manieren om de kaarten met elkaar te linken trouwens. Nogmaals, dan ga ik het doen in de volgende serie. Want dan hebben jullie meer achtergrondinformatie en dan kunnen jullie dit beter begrijpen. Oké, dus hier is er een kleine aandacht nodig. Want dit is een van mijn favoriete kaarten. Dat is dan de kaart van Sekhmet. Dit is de godin van oorlog en genezing. Sekhmet is eigenlijk wat ze dan ook in de christelijke kringen noemen de Heilige Geest. Dit is de kaart ervoor. Maar ook wat ze in het oosten noemen de Kundalini. Wat ook andere namen zijn, de Shekinah en al die. Het is een vrouwelijke kracht trouwens. Het is een subtiele kracht. Okay? De kracht vertegenwoordigt innerlijke kracht, moed en zelfbeheersing. De Kundalini is een sexual energy. Het is een seksuele energie. Dat is een symbool ook van dit. Je ziet dan de vrouw, dat is dan de Kundalini, die beheerst de leeuw. Je ziet dat ook. Hij heeft de hele leeuwenmond heeft hij open. Dus dat betekent beheersing over een ultieme, de meest krachtige kracht die je kan hebben in jouw lijf. Het is ook wat ze noemen ook de levenskracht. Oké? En dan zie je daar, de Kundalini is degene die alle andere potenties in jou onder bedwang houdt. Zij is de queen of all. Oké? Dus, en zij is ook je beschermer. Zij is ook je genezer. Daarom zijn al deze titels ook, quote-unquote, in de Bijbel over de Heilige Geest. Alleen, ze hebben de vrouwelijke aspect van heiligheid hebben ze weggehaald en gewoon een mannelijke Heilige Geest daar gezet. Maar die kracht is vrouwelijk. Ja? De enige vrouwelijk die je daar ziet is Maria, maar Maria verwijst naar Isis. Dit is eigenlijk ook Isis, maar in een lager niveau. Je kan zeggen, Isis is de grote arcana. Heeft te maken met grotere krachten. En Sekhmet is dan de kleine arcana. Dezelfde kracht, alleen actief in de kleine universum, dat zijn wij. Oké? Dus ik hoop dat die uitleg goed is. Dus dan zeg ik, kracht vertegenwoordigt de beschermer. Kracht vertegenwoordigt het archetype van de beschermer. De kracht is maar ook geduldig en meelevend. Dus het is ook een moederlijke kracht. Het is ook liefdekracht. Dit is een kracht die ook liefde geeft. Nou, ik ga zo uitleggen wat het is. De leeuw die je daar ziet, die staat voor instinctieve primaire krachten. Dat is eigenlijk de seksuele kracht. Het temmen daarvan symboliseert het onder controle brengen van onze lagere natuur. Dus je moet deze kracht onder discipline brengen. Dat is wat deze kaart ons vertelt. Je moet de heerser worden van je verlangens. Ja? De lemniskaat, oneindige mogelijkheden. Als je dat doet, brengt het oneindig mogelijkheden. Interessant. De bloemenkrans op de hoofd van de vrouw staat voor puurheid en harmonie met de natuur. Oké? Dus ik hoop dat dat duidelijk is. Zo zie je, ik heb je een aantal cruciale punten gegeven. Jij moet dat bestuderen. En laat even zo zeggen. Wanneer je geil bent en je hebt geen controle over, je brengt deze kaart dan maar gewoon naar boven.
En dan ga je zien dat als je dit soort ideeën eroverheen brengt, dit is de kaart aan daarvoor. Maar dit is ook de kaart voor andere dingen ook. Het mooie hiervan is dat de kaart, de Hebreeuwse letter die gekoppeld is aan dit kaart, is de tet. En de tet is de slang. Heel erg gepast, want in de Oosterse traditie is... Wat is dat? Wat is het? Ik krijg... Ja, maar dat moet wel hoor. Je moet wel. Luister mensen, alles wat... Ik heb gezegd, alles wat hier naar beneden gaat, moet onder bedwang. Dus eigenlijk ook je honger. Sommige mensen die eten te veel. Dus alles wat naar beneden, alles moet in bedwang en onder controle gebracht worden. Anders word je geen goddelijk persoon. Jij moet vertellen aan je lichaam hoe die moet werken voor je. Niet andersom. Het lichaam moet niet zeggen, ik heb nu honger en dan moet je gaan rennen. Nee. Jij zegt tegen het lichaam, ik wil dat je precies op die tijd honger krijgt. Of ik wil dat je precies op die tijd dit doet. En dan ga je zien, de meer je dat uitprobeert, de meer het werkt ook. Dus de meer je ook controle krijgt over je lijf, dan word jij eigenlijk de heerser van je lichaam. Wat nu gaande is, de conditie van de mens is slavernij, mensen. Ik ga je vertellen wat nu gaande is. Omdat jij jezelf niet programmeert, dan programmeert de televisie jou, dan programmeert de regering jou, hoe hun willen dat jij denkt en handelt. Niet vergeten, op het moment dat ze je bepaalde denkgedachten in jou brengen, dan is het per definitie al je acties die ze dan manifesteren. Dus de echte acties in de echte wereld brengen. Want het heeft te maken met het gedachtegang. Alles wat je ziet in de wereld komt vanuit de gedachte. Denk hierover na en je gaat me gelijk geven. Alles. En nog eens een keertje alles, mensen. Komt vanuit dit. Oorlogen is niet God, dat zijn wij. Wij denken dat we daar mensen moeten bombarderen voor bepaalde doeleinden. Er is niemand anders die dat doet hoor. God is het niet, dat zijn wij. Dus, en degene die dan belasting betalen, die zijn medeplichtigen van die oorlog en ook van die criminaliteit. En ik ben sorry, maar dit is de werkelijkheid. En ik moet duidelijk zijn voor de mensen, anders gaat het niet meer. Anders zijn we eigenlijk de pineut. Dan zijn we eigenlijk de lul eigenlijk in het leven. Dus we moeten dit soort waarheden en dit soort feiten onder de oog van de mensheid kunnen brengen. En dan oplossingen bedenken. Dus als jij lid wordt, ik heb genoeg oplossingen. Ik kan je bij mij komen, ik kan je dan helpen met een aantal dingen. Maar de weg, jij moet besluiten, wil ik dit weg ingaan, ja of nee? Wil ik echt daadwerkelijk veranderen? Wil ik daadwerkelijk vrij zijn? Want de vrijheid die ze jou verkopen is nep. Het is met oorlogen, het is met slavernij, een slavernijvrijheid. Dat is onzin. Ja? Je bent vrij, maar je moet doen wat ik zeg. Dit is al geen vrijheid. De tegenovergestelde is de toren. De kracht staat voor zelfbeheersing en stabiliteit. En de toren, plotselinge verandering. Ik moet eerlijk zeggen, als ik de toren van de tarot zie, dan denk ik op 9/11, 11 september. Wat er gebeurd is in Amerika. Ja? Wat is er gebeurd? En hier zie je ook dat donkere occultisten hier aan de slag zijn. Want op het moment dat dat gebeurd is, opeens de regels zijn veranderd. Want de toren staat voor snelle verandering. Als jij snelle verandering wil, dan moet je een vorm van, crisis creëren. Je creëert een bepaalde crisis en dan kan je die verandering, anders kunnen ze de verandering niet doen. En dan zie je ook, onder de mom van veiligheid en gezondheid en al die andere bullshit, gaan ze dan wetten en dingen introduceren waar in andere momenten niet mogelijk is, omdat mensen heel erg er tegen zijn. Maar jij als een bewuste wezen moet dit gewoon begrijpen, dat het een spel is, en dat je zegt van, ik ga het niet spelen. Ik ga niet meedoen aan immorele activiteiten, want ik zal niet bijdrager zijn aan immorele activiteiten. Dus ik word niet medeplichtig van jouw criminaliteit. Ja? Want de natuurwet die ik zo direct ga bespreken, is constant aan de slag. Die gaat niet stoppen, die is constant, die is er. Ook al zie je het niet. Dat is het punt. Want als je dat wetenschappelijk niet kan zien, zie je hoe ze dan jou manipuleren. Je kan het niet met je 5 zintuigen, kan je dat niet waarnemen. Dat betekent dat die bestaat niet. En dat betekent dat niet wetenschappelijk bewezen. Dus we kunnen doen wat we willen.
Dit zijn de problemen dat we mee kampen. Daarom hebben we deze dingen. Daarom probeer ik door middel van dit soort podcasts die mensen toch wel een beetje te leiden en zeggen van deze kant op. En je ziet het vraagt heel veel van beide kanten, van mij en van jullie. Maar goed, de natuurwet is de medoge. Deze wet stelt dat ware kracht niet komt van brute kracht, want het is inderdaad een subtiele kracht, maar een potente kracht. Dus hou je pruik vast, zou ik zeggen altijd. Ja, het is potent. De vrouwelijke energie is geen grap. Ik ga je vertellen. En daar zie je dan zeg maar tegenovergesteld. Dus ik moet alleen maar één ding uitleggen hier. Dat is dan de kracht als nummer 8. Want het is, je ziet daar, hij is dan hier als nummer 8. Ja, maar hij was in plaats van 11. Die gaan we ook zo direct bespreken. De kaart nummer 11. Ja? Oorspronkelijk was hij op nummer 11. De kracht wordt geassocieerd met de leeuw. En die wordt gereageerd door de zon. Nummer 8 wordt dan traditioneel geassocieerd met oneindigheid. Dus daarom is hij ook hier gekomen. De leeuw is natuurlijk de zodiac leeuw. De zodiac leeuw. Die verwijst naar de zodiac leeuw. En die wordt ook geregeerd door de zodiac. Dat is dan de zon. En de oneindige, daarom zie je ook de lamiskaat boven haar hoofd daar. Dat is dan ook het symbool van oneindigheid, oneindige kracht, oneindigheid. Daarom is hij naar 8 gebracht ook. En vorige week heb ik ook een beetje erover gehad. Aleister Crowley is een van de bijdragers van het veranderen van heel veel dingen in de tarotkaarten. En dit is één daarvan. Ja? Om het een beetje met de astrologische als kabbalistische principes zeg maar, te harmoniseren. En ook met het magische systeem van de Golden Dawn, als ik me niet vergis. Daarom hebben ze dit soort dingen gedaan. Ja? Dus die hebben ze geswitcht. Persoonlijk gezien, ik vind dat geen slechte switch. In principe vind ik Crowley een hele goede occultist. Hij is niet een witte magier. Hij is, zoals hij zichzelf noemt, een grijze magier. Dus dat betekent dat hij doet donkere dingen ook. Er zijn donkere aspecten van hem en van zijn leerlingen. Hij heeft Thelema in leven gebracht. Ik hoop dat ik dan ook tijd heb om dat ook een beetje te bespreken. Dat zou ik leuk vinden. En dan bespreek ik al deze occulte tradities uitbundig. Dus tarot is één van en dan gaan we verder. Maar dat is een van de redenen waarom de krachtkaart nu op nummer 8 staat. Oké, dus dan gaan we verder met de kluizenaar. De kluizenaar symboliseert ook innerlijke wijsheid, introspectie en zelfontdekking. Je ziet daar, de symbool is de lantaarn. Het licht in de lantaarn symboliseert de wijsheid en verlichting. Dit is de kaart van studie. Als je een probleem hebt om te studeren in het algemeen, dit is de kaart om op te mediteren. Ja? Dus je gaat in jezelf, je gaat dingen bestuderen, je gaat vragen stellen. Ja? Dit is dan de lantaarn staat voor wijsheid, de verlichting die je krijgt op het moment dat je dan naar binnen gaat. De staaf symboliseert stabiliteit. Ja, stabiliteit. Want in principe wordt het universum zelf je leerkracht. En je kan vragen stellen en dan ga je zien dat opeens dingen tot je komt. Kennisbronnen tot je komt. Dat je dan meer te weten komt. Misschien deze podcast. En de berg symboliseert spirituele hoogte die je kan bereiken daarmee. De wijze is natuurlijk de Jungiaanse type. De wijze, het archetype van de diepe spirituele innerlijke wijsheid. En het is ook de kaart voor de leerkracht. Dus de leerkracht meestal gebruikt deze kaart en de hierophant. Als vorige week hebben we over gehad. De hierophant is de leerkracht, degene die met wijsheid de volgende generatie onderwijst. Nou, de leerkracht deze kaart is ook voor hem. Je ziet ook de kleuren die heel vaak die zijn met elkaar verbonden. De grijs zie je daarin verwerkt, maar je ziet ook de blauwe van de hoge priesteres erin verworven. Omdat de hoge priesteres staat voor meditatie en introspectie naar binnen gaan. Je ziet? Dus zo kan je die kaarten met elkaar symboliseren. Dus de kleur is ook belangrijk. Maar we hebben kleur besproken in de vorige seizoen. Dus die ga ik hier niet bespreken. Maar hou dat in je gedachtegang terwijl we verder gaan. Dus als je meer wil weten over kleuren, zou ik zeggen, ga terug naar de vorige serie. Wanneer je tijd hebt, doe het gezamenlijk met deze podcast. Of het maakt niet uit.
Jij moet besluiten hoe jij bent de student, jij besluit hoe jij bestudeert. Ik ga in de toekomst samen met Pika Pika en misschien zelfs ook op mijn website deze uitzendingen continu uitzenden voor mensen die dan geïnteresseerd zijn. En ik denk op Pika Pika zijn we ook aan het brainstormen om één nieuwe podcast met een oude podcast, zodat mensen vorige podcasts ook gestreamd kunnen krijgen en ook hun vragen kunnen stellen. Dus ik zal altijd daarbij ook zijn, bij de streaming, de herstreaming eigenlijk, om vragen te beantwoorden. Ja, dus dat zit allemaal in de pipeline voor jullie. Dus ik hoop dat jullie daarmee ook content ermee kunnen zijn. Dus Egyptisch is het Tot. Tot is de god van wijsheid. Hebben we ook vorige week gehad over. En dit past gewoon geweldig ertussen. Jod. Jod is een hele belangrijke Hebreeuwse letter. We zijn meer dan de helft mensen. Nog 2 kaarten te gaan. En het betekent de hand. En het heeft de hand van de schepping. En het heeft te maken met creatie. Dus door kennis creëren. Creëer je dingen eigenlijk in het leven. Daarom is hij daar. En het betekent ook de start. Jod, de letter Jod, betekent de start. Heel veel orthodoxe joden, orthodoxe rabbis, die zullen jou vertellen, de rabbis, die zullen je vertellen dat Jod de eerste letter die God heeft geschapen. Is de eerste letter die Jod, wat is een komma ook. En ze zeggen dat daaruit vervloeit alle andere letters, uit de Jod. En dat is ook de reden waarom de naam van hun God, van de God van de Joden, die beginnen met Jod. Het heet Yod-Heh-Wah-Heh, dat we in het westerse wereld Yahweh noemen. Ja? Maar in het Hebreeuws is het Yod-Heh-Wah-Heh. En het is eigenlijk niet de ware God, het zijn gewoon de scheppingsprincipes. Ja? De man en de vrouw, waar ik daarover had, en de zoon en de dochter. Jod is de man, de mannelijke, het begin eigenlijk, de vuur, ja? Het begin van alles. He is het water, dat is dan Isis, de vrouw, de moeder. En dan heb je dan Jod-He. Waf is dan de zoon, die is dan bemiddelaar tussen hemel en aarde, kan je zeggen. En dan He, dus de laatste is de dochter. Dat zijn de materiële wereld. Dat is ons universum. Oké? Jod-He, Waf-He. Dat is het. Dus het heeft niks te maken met een God die met een dikke baard daar zit, met de dingen. Dit is de traditie. Dit is al die andere dingen, al die religies die voortvloeien uit deze traditie en die zijn gewoon gecorrumpeerd, zodat mensen kunnen controleren en dingen laten doen die hun willen. Maar daar gaat het eigenlijk over. Ja, dus als je een gelovige persoon bent, helaas pindakaas, ik moet het toch wel even vertellen. Je hoeft mij niet te geloven. Ga gewoon zelf onderzoeken. Ga niet alleen maar blind staren in één boek. Ja, die dan de satanisten hebben gemaakt. Want als je mijn occulte onthuld hebt kunnen lezen. De Bijbel is in elkaar gezet door satanisten. Ja, helaas. Dus wat wij dan Satan noemen is Yahweh is eigenlijk de andere naam voor Yahweh. Of een andere naam voor Elohim, sorry. Dat is dan Satan. Dus met alle gevolgen van dien zou ik zeggen. Ik ben weer met mijn hamer. Iedereen is een geloofssysteem aan het breken hier ook. Maar tenminste, je hoeft mij niet te geloven. Ga onderzoeken. Ga onderzoeken. Dus deze kaart, kwaliteit die je moet ontwikkelen is geduld en zelfreflectie. Dat is eigenlijk een principe van wijsheid. Daar hebben we ook in Kabbala gekregen. Wijsheid als een natuurwet, als een principe die je in je leven moet hebben. Uit innerlijke reflectie. Ja? Zelfreflectie, geduld. Je moet geduld hebben om wijsheid op te doen ook. En de tegenovergestelde is eigenlijk de zon. Dus omdat de introspectie die gebeurt innerlijk. In de donker eigenlijk. En het is eigenlijk je moet min of meer introvert worden. En de zon staat voor extroversie, dus extrovert. En het is dan bewustzijn en vreugdevolle expressie. Dus het is dan het tegenovergestelde ervan. Dus dat is dan zeg maar de zon als kaart. Die gaan we volgende week erover hebben, de zon trouwens. Oké, dus dit is dan het Rad van Fortuin, Kaf, dat is dan de Hebreeuwse letter daarvoor. Rad van Fortuin vertegenwoordigt de cycli van verandering en eigenlijk ook de cycli van het leven. Ja? Het is de
natuurwet van karma. Dat is dit. Dus die herinnert ons dat karma, wat wij dan karma noemen. In het algemeen is dit de wet van cycli. Dat is hoe we het noemen, of de wet van, de wet van transformatie, kan je ook zeggen. Ja? Dat is een natuurwet. Dus alles transformeert. Niks gaat dood of geboren worden. Alles transformeert naar een andere staat van zijn. Dus wij zijn wezens die we kunnen innerlijk verandering brengen en nog steeds levend blijven. Want op het moment dat je bijvoorbeeld die kaarten gebruikt, dan gebeurt transformatie plaats in je leven. In jouw innerlijke. Maar we kunnen nog steeds dezelfde entiteit zijn, dezelfde mens zijn, dezelfde persoonlijkheid behouden. En we kunnen al deze stadia kunnen we langs. We kunnen veranderen in een gemene persoon, in een leuke persoon, in whatever personaliteit die we kiezen om te worden, kunnen we veranderen. Ja? En in principe, het blijft een cyclus ook. Dus dat is dan het hele idee van cyclus. Het dood, wat we dan dood noemen en hergeboren worden. Dus dat betekent ook energie die gaat niet dood. Of die gaat niet verloren. Het transformeert in iets anders. Oké? Dus dat betekent ook dat jij ook in principe niet doodgaat. Je transformeert alleen maar in een andere soort energie. Totdat je dan zeg maar een cyclus voldoet. En dat is waar de hele idee van, hoe noem je dat? Hergeboren worden vandaan komt. Ook in de christelijke religie, die eigenlijk, die predikt hergeboren worden. Heel vaak. Dat heeft hiermee te maken. En ook in het fysieke quote-unquote geestelijke. Dus als je dan doodgaat, dan word je herboren worden en dan ga je naar de hemel op een of andere rare manier. Ja? Hoe je dat doet, dat leggen ze niet uit, dan moet je maar geloven. En dat is dan het verschil tussen geloof en wetenschap, of tussen geloof en het occulte. Dus het occulte probeert feiten, natuurwetten te begrijpen, terwijl geloof is gewoon blindelings doen wat andere mensen hier zeggen. Het rad, dus dan zeg maar de wiel, symboliseert de cyclische van het leven, opkomst, ondergang, geluk en tegenslag. Dus ook de dualiteit, een beetje. De Sphinx verwijst naar stabiliteit. Je ziet daar, hij zit op het wiel, maar hij blijft stabiel erop. Dat betekent dat de wet stabiel blijft, ongeacht dat we onze opinie, dat we het leuk vinden, ja of nee, dat we onze opinie hebben dat die bestaat, ja of nee, dat maakt helemaal niks uit, jongen. Het blijft daar gewoon. Dat is dan het verschil tussen de wetten van de mens en de wetten van de universum en de wetten van wat ik dan noem van de wetten van God. Dat is een naam die ik voor gebruik. Of ik gebruik heel vaak natuurwetten voor de mensen die niet gelovig zijn. Of de wetten van het universum, of wat ze ook noemen de spirituele wetten. Allemaal is hetzelfde. Het heeft te maken met de wetten die niet door de mens gemaakt zijn. En die bepaalt hoe de mensen met elkaar moeten omgaan. Dus het verwijst ook naar dat. Het blijft stabiel en het is onveranderlijk. En dan heb je dan de slang die naar beneden gaat en de Anubis die naar boven gaat. Niet vergeten, in de Egyptische mythologie, Anubis is de eerste god die je krijgt wanneer je doodgaat. Symbolisch, het is een mythe. Het vertelt ons een verhaal. Het vertelt ons een wet eigenlijk. Die ga ik nu niet hierover hebben. Ja? De magier is de Jungiaanse archetype. Die harmoniseert met deze wet. Daarom alles wat de magier in het manifesteert, houdt hij rekening met de natuurwet. En ook met de karmische wet. Dat betekent, ik ga iets nu doen, ik focus om iets te bereiken, ben ik nu aan het handelen volgens de wetten van de natuur. Oké? Dus er zijn heel veel dingen die de mensheid nu doen. Door hun scheve gedachtegang zijn ze tegen de wet van de natuur aan het handelen, waardoor ze dan karmisch gevolg tot zich. Ik bedoel, het hele verhaal van oorlog en sufferen en pijn lijden en soort dingen heeft te maken met je karmisch gevolgen. Je hebt ergens in het leven iets gedaan dat niet mag. En de natuurwet is, probeer je als een leerkracht jou iets te leren. Oké? Dus Shai is dan de god, het god van het lot. Dit is ook wat ik dan noem de kaart van het lot. Wat ik ook noem de deterministische aspect van de natuurwet, van de wet. Dat betekent, dingen gebeuren en jij kan niks aan doen.
Oké? Maar de tegenovergestelde daarvan is, van dit is de dwaas. De dwaas is de kaart van de vrije wil die iedereen heeft. Zie je dit heilige paradox die continu naar voren komt. Ja? Dus je bent vrij om alles te doen wat je wil, maar je bent gebonden aan de natuurwetten. Dus de enige wet die je moet hebben als iets die je moet, dat je tegenhoudt, zijn de natuurwetten en niks anders. Dus mensenwetten zijn niet daar om ons. De mensenwetten is een nepversie van natuurwetten. Daarom noemen ze het ook wet. Zodat je het verward met de wetten van iemand anders. Van de koning of van de regering of wie dan ook die daarboven zit. Het zijn neppe wetten. Er zijn niet de koning is niet de wet. Die koning in ieder geval. Mensenkoning zijn niet de wet. Vroeger zeggen ze dat de koning is de wet. Nee. Natuurwet is de natuurwet is de koning en de koning is de natuurwet. De echte koning. Ja? Dus en de kaf vertegenwoordigt de handpalm. En het heeft te maken met de overgave of het ontvangen van het feit dat je niks kan doen. Het ontvangen van het feit dat je lot. Daarom moet je dan in het eerste kaart, waar de dwaas naar voren komt, die zegt van, ik vertrouw in het proces van het leven. Dat is dan de dwaas waar hij voor staat. Want in enigszins is dit kaart ook actief bij de dwaas. Oké? Het is het principe van de cyclus, heb ik ook al over gehad. Dus flexibiliteit en aanpassingsvermogen. We moeten begrijpen dat sommige dingen niet anders kunnen. En dan moet het gewoon op die manier geregeld worden. Aanvaarden van verandering, dat is dan de staat van bewustzijn. Dingen veranderen, jongen. Dus dit is het eigenlijk. Dit is voor mij de duo die de waarheid representeert zelf. De waarheid, zeg ik altijd in mijn boek, heb ik erover. Dit representeert de deterministische kant. Het gedeelte waar jij niks kan doen. En je hebt een vrije wil, het gedeelte wat je alles kan doen. Oké? En dan die vrije wil, die is actief binnen de natuurwetten. Dus, als je de regering weghaalt, als je religie weghaalt, als je elke type van al deze instituten weghaalt, dat zou niet betekenen per definitie dat we in elkaar gaan storten. Dat bestaat niet. Dat gaat niet gebeuren. Op het moment dat we ons leven en onszelf ontwikkelen tot goddelijke wezens, dat wij kunnen in vrijheid gewoon leven zonder deze instituten. Deze instituten, daarom hebben we deze wetten, de natuurwetten. In feite, de dieren, die hebben scheid aan de mensenwetten. Dieren hebben scheid eraan. Het universum heeft scheid eraan. De zon heeft scheid eraan. De zon moet ook rekening mee houden met andere sterren in de heelal. Die moet ook rekening houden met andere planeten in de heelal. Daarom gaat ze niet zomaar tegen andere planeten knallen. Ja? Omdat er een wet daar staat die zegt tegen hem van je mag hier tot en niet verder. Ja? Dan heb je ook te maken met niemand denkt hierover. Waarom blijft het water aan de kant? De zee. Waarom gaat hij niet verder op het land op? Wat houdt hem tegen? Ja, want net zo goed geld, als we dan moeten geloven onze verhaal van vroeger, was er een overvloed, een zondevloed. Dus dat betekent dat het water ging gewoon over het land. Wat vertelt hem nu om daar te blijven dan? Ja, dus deze vragen moeten dan natuurlijk worden. De laatste kaart die we vandaag gaan bespreken. Dit is dan de tegenovergestelde trouwens. Dus we hebben over de kaf, dat is het hand. Ja. En het tegenovergestelde is de dwaas natuurlijk. En ontwikkelkwaliteit is flexibiliteit en aanpassingsvermogen, zoals ik zei, en aanvaarding van verandering. Ja. Dus hier heb je dan zeg maar de natuurwet als zeg maar de twee tegenovergestelde van waarheid. Hoe komt wat? Hoe komt het? De natuurwet toch? Dus de natuurwet houdt, ik denk dat je bedoelt, hoe komt het dat zeg maar de zee niet verder gaat? De natuurwet bepaalt dat. Die zegt tegen het water, je mag hier niet verder. Maar voor net zo goed geld kan de creator zeggen van ja, ik ben jullie zat. Water, ik haal de wet even weg, ga maar gewoon lekker eroverheen. Ja? Dus je moet even goed, we moeten echt heel goed opletten en heel goed oppassen. Want wij denken, omdat we die dingen niet zien, dat ze niet bestaan. Dat is het probleem van de mensheid. We zijn eigenlijk heel erg materialistisch geworden en we zitten erin vast. De kaart van de duivel, die vertellen ons dat. We zetten onszelf in een
ja, wat ik dan noem een geheime slavernij. Of we zetten onszelf in een vrijwillige slavernij zelfs. Oké, dus dit is de gerechtigheid, dit is waar de kaart van de kracht mee omgewisseld is. Vertegenwoordig, waar is de laatste kaart trouwens? Vertegenwoordig waarheid, rechtvaardigheid en morele balans. Het is een symbool van karmische wetten. Ja. En dus dit is de echte symbool van karma. De andere was het symbool van cycli trouwens. Dat heb ik ook gezegd, maar de karmische wet is ook een soort... Al deze natuurwetten die hebben iets met elkaar te maken ook hebben. Je ziet zien, dus daarom zijn de kaarten ook heel erg vergelijkbaar. Je ziet zien dat er elementen zijn van alles in alles. Oké? Dus, maar dit representeert specifiek de karmische wet. Dus wat je zaait, dat zal je oosten. Wat je in het leven stopt, dat krijg je terug. Dus als jij je leven kutzooi vindt, dan weet je, je bent kutzooi aan het zaaien. Zo simpel is dat. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor, mensen. Ja, dus dat betekent dat je meer moet zaaien. Dat betekent dat je meer van jezelf in het leven moet stoppen. Meer energie moet stoppen om jezelf te ontwikkelen. Meer energie moet stoppen om jezelf, zeg maar, omhoog te brengen. Meer, ja. En dat betekent dat de regering, de religie en de geldsystemen die niet moet tegenhouden. Als je schulden hebt en al die dingen, die houden je allemaal tegen, joh. Je kan geen energie meer stoppen, want je moet werken als een slaaf om al die dingen te gaan betalen. Snap je dat? Dus je moet dan, als jij bijvoorbeeld zegt van ik wil mijn psyche ontwikkelen, ik wil geschiedenis weten, ik wil vliegen naar Egypte, ik wil vliegen naar... Nou, het is de regering die ertussen komt, die zegt van je mag niet zomaar vliegen. Of je baas die zegt tegen je, je mag niet zomaar vliegen. Snap je? Dus dit zijn de elementen die je tegenhouden om je innerlijke zelf, om jezelf naar voren te brengen. Heel vaak, mensen zijn niet gelukkig. En dit is de reden daarvoor. Omdat je gevangen zit. Ja? En de enige manier om niet gevangen te zijn, is om dit te ontwikkelen, daadwerkelijk de waarheid te zoeken, met deze kaart. Want deze kaart vertegenwoordigt de natuurwet zelf. Ja? Dus als ik één kaart mag kiezen, één kaart, de twee andere kaarten, die vertegenwoordigen ook de waarheid, ook de natuurwet. Maar als ik één kaart mag kiezen die dat ook de natuurwet vertegenwoordigt, is deze kaart. Want die is een scheidsrechter of een soort van rechter. Die zegt van, je hebt hier fout gedaan en ik ga jou deze verantwoordelijkheid op je leggen. Dus je bent de lul. Of je hebt dit gedaan, goed zo, ik ga je belonen. Dit is wat hij doet. Dus als jij je droevig vindt en je voelt je kut en shit zo gebeurt in je leven, denk aan deze kaart. Want die herinnert je aan het feit dat de natuurwet continu bezig is, ook al vind je het leuk of niet. En dat de natuurwetten, die roep je op het matje met alles wat je doet in het leven. En dat is er de reden waarom je dan deze wetten moet gaan bestuderen en in harmonie mee leven, net als de magier. En niet alleen maar de geliefde, maar ook de zegenwagen, waar we dat ook over hadden. Egyptisch is Ma'at, obviously. Ma'at is de godin van waarheid en rechtvaardigheid en kosmische orde. Daarom spreek ik het continu uit. Ja? En het is de Jungiaanse archetype is de rechter. Ja? Objectiviteit in het leven. Lamet is dan de Hebreeuwse letter. En die vertegenwoordigt leren. Ja? Het is ook bedoeld voor onze lering. Je gaat zien dat de natuurwet, die is niet zo onredelijk, laat me het even zo zeggen. Die is hartstikke redelijk eigenlijk. Als jij lief bent, dan krijg je heel veel kansen. En als je niet lief bent en een gemene bitch bent of een gemene persoon bent, dan gaat hij hard tegen jou aan. En dat is gewoon zo, het blijft altijd zo. Ook al zie je het niet, maar het is gewoon zo. Dus de bewustzijn staat, je moet moreel zijn. Dit is de kaart van moraliteit, waar ik ook altijd over preek. Gerechtigheid vertegenwoordigt een bewustzijn staat waarin men begrijpt dat elke actie gevolgen heeft. En dat we verantwoordelijk zijn voor de balans in ons eigen leven. En dit is het belangrijke. En de balans in de wereld om ons heen. Dus de wereld, de staat van de wereld, wat dat nu slavernij is, het is onze schuld. Het is niemand anders een schuld. Wij laten dingen toe. Wij laten de regering, mensen en de banken en iedereen doen wat ze willen.
Er zijn op dit moment kinderen die gereept worden. Door dezezelfde mensen die dan zichzelf onze regeerders benoemen. En onze regeerders verklaren. En je gaat voor stemmen. Omdat dat op een of andere rare reden onze vrijheid geeft. Serieus. De tegenovergestelde is de maan. Heel veel mensen hebben deze kaart in deze staat zijn ze. In het bewustzijnstaat van de maan. Dat is de kaart van verwarring en illusie. We wonen en leven in een illusie. Daarom hebben we het zo moeilijk ook. In het algemeen, in het leven. De natuurwet is de gerechtigheid natuurlijk. Ja, dit principe stelt dat de gerechtigheid en balans de kern zijn van de universele wetten. Dit is de kern van de universele wetten. Wat je erin stopt, dat krijg je. Niks anders. Ja, en ik heb hier besproken. Oh, en wat ook belangrijk is om te begrijpen. En dit is ook de tegenovergestelde van de kracht. Dus de verandering van de gerechtigheid. Want deze kaart was eigenlijk op nummer 8. En dat heeft dezelfde Aleister Crowley heeft dat gedaan. Om 11. Om ook te harmoniseren met de astrologische en de kabbalistische correspondentie eigenlijk. Ja. In principe, dit kaart die komt overeen met Libra. Ja, van de Golden Dawn systeem. Dus daarom staat hij ook hier in nummer 11. En het vertegenwoordigt ook de weegschaal, dat is dan Libra. En het wordt geregeerd door Venus. Dus Venus is zijn planeet. De kaart van gerechtigheid. Oké? Dus de gerechtigheid als de 11e kaart te plaatsen, eigenlijk komt het overeen met de balans en de weegschaal. Die wordt gesymboliseerd in de dierenriem. De weegschaal. Oké? Dus dat is eigenlijk alles voor vandaag, mensen. We zijn een klein beetje over de tijd. Maar desalniettemin, ik ben blij. Want we hebben heel veel kunnen bespreken weer. Volgende week gaan we praten over de gehangenen, de dood, machtigheid, de duivel, de toren en de ster. Daarna hebben we nog 4 kaarten te gaan en dan zijn we klaar met de grote arcana. En dan hebben we het gehad met de grote arcana. En dan gaan we verder met de kleine arcana. En ik hoop dat jullie heel veel hebben geleerd vandaag weer. En ik hoop dat jullie ook klaar zijn voor de uitleg van volgende week. Want die is ook best wel spannend. Zoals ik altijd zei, dit is mijn hoofddoel, een pad naar goddelijke evolutie. Ik wil zien hoe de mensheid eruit ziet wanneer we met z'n allen een hogere staat van bewustzijn hebben bereikt. Dat we allemaal goddelijke wezens zijn op aarde. En klaar zijn en bewust zijn om onze ras naar boven te brengen. Dit is eigenlijk mijn doel. Hier is het helemaal uitgelegd. Jullie kunnen altijd mijn materiaal natuurlijk nogmaals op mijn website downloaden als PDF. En dan kan je dan zeg maar samen met mijn podcast, als je het opnieuw beluistert, kan je zeg maar mijn PDF erbij hebben. Natuurlijk kan je het lezen en jezelf lekker bestuderen en studeren, zou ik zeggen. Dankjewel voor alles. Opmerkingen, vragen, hoor ik het wel. Vandaag zeg ik altijd tot de volgende week. Mwen Maat. Tot de volgende week, mensen. Ja, dankjewel, Anna.
no sun